vind een mooi boek. Ja, maar gaat het boekje over en heel vast. Nou, dat lijkt mij ontzettend spannend. Alsof je het rookt. Cavia op de boerderij. Weet je wat Boris ook op de boerderij heeft? Overal verborgen op de boerderij. En er zijn niet alleen dieren op de boerderij, er zijn ook grote dingen op de boerderij met een wiel. Oh ja, Wat ik zou weet dat het. nou kunnen zijn? Waarschijnlijk bedoel ik een fiets. Oh, ik bedoel... Ja, ik weet niet of Philip dat kan tekenen, want dat is nog heel moeilijk. Kijk dan. Oh, hij zit net aan het